Breda Nu. Je weet het meteen. De gemeente Breda start een pilot waarbij de horeca open mag blijven tot 6 uur 's ochtends in plaats van 4 uur 's nachts. Er gingen de straat op om te vragen wat u daar nou van vindt. Ja, dan denk ik voor omwonenden dat het minder is. Voor de stad en studenten is het natuurlijk een hele positieve ontwikkeling. Dus als ik voor mezelf spreek, hartstikke fijn. Maar als ik kijk naar omwonenden en ik probeer me daarin in te leven, ik probeer een beetje empathisch vermogen te tonen, dan zou ik toch denken van, is dat wel positief? Ja, misschien niet. Want ik zou er zelf wel last van hebben als ik door de week op tijd naar mijn werk moet en tot 6 uur is het feest hier in Breda. Ja. Als ik tot 6 uur vind ik een beetje te lang. Meestal blijf ik gewoon tot 4 uur en dan ga ik gewoon naar huis. Ja, dan ben ik meestal wel brak genoeg. Ik hoef niet per se tot 6 uur te blijven. Nee. Als het tot 6 uur doorgaat, dan heb ik daar geen problemen mee. Waarom vind je dat? Vaak als zo'n feestje dan eindigt, dan ben je eigenlijk nog net bezig. En zolang er geen geluidsoverlast is, Wel een goed plan voor de mensen die graag door willen feesten, maar ik denk niet dat het heel fijn is voor de mensen die hier in de stad wonen. Aangezien je dan tot 6 uur last hebt van de mensen uit de stad. Maar het is wel slim, want zo maak je de stad wel aantrekkelijker voor mensen die van andere steden komen. Nou, ik vind het echt een top idee, want om 4 uur is het nog een beetje halve bak en tot 6 uur... Ja, dat zijn normale tijden om gewoon te stoppen met stappen. En 4 uur is het nog allemaal gaande. Dus ik vind het 6 uur veel beter. Ik ga meestal naar het Hart in Breda. Cocktail drinken of zo. Dat is meer mijn ding. Dat verschilt per avond. Meestal waar de drukte wat minder is, zodat je normaal kan staan. Ga je zelf ook naar horecagelegenheden? Ja, zeker weten. Ja, ook in de stad. En dan ben ik toch wel blij dat ik dan om 5 uur of zo thuis ben, hoor. Ik zou nooit tot 6 uur door kunnen gaan, gewoon in het weekend. Breda Nu. Je weet het meteen.